Morgen iedereen en welkom bij een nieuwe video van Vlogmas. Ik denk dag 12. Ik denk dat we al aan dag 12 zitten vandaag. Ik heb net mijn shake gemaakt en Sarah die is ook een beetje mee aan het proeven. Gewoon kleine lepeltjes, maar ja, alles wat wij eten is hij super... Is hij super hard in geïnteresseerd en wilt hij van meeproeven en zo. En ik heb ook op deze punt zoiets van, weet je, we doen dat gewoon. Dat is niet... Allee, hij kan maar nieuwe dingen ontdekken en proeven. En als hij extra vitamintjes en zo binnenkrijgt, kan alleen maar goed zijn. Hè? Dus het is bijna 8 maanden ook nu. Dus de variëteit of de dingen die hij kan eten of mag eten beginnen ook groter en uitgebreider te worden. Dat is wel heel, heel fijn. En hier zitten bijvoorbeeld ook stukjes diepvriesmango mee onder. Dus dat is ook wel heel leuk. Ja. Welkom bij deze nieuwe video. Ik ga met Sabiet even douchen en mijn haar ook wassen, want het is haarwasdag vandaag. altijd wel fijn om dan terug met fris gewassen haren rond te lopen, vind ik. Dat is toch een heel fijn gevoel. En ik moet vandaag sowieso heel wat Vinted pakketjes gaan posten. Dus dat staat zeker op de planning vandaag. Ik moet er ook nog eentje maken. Gisteravond niet meer aan toe ben gekomen. En voor de rest heb ik niet echt specifieke to-do's vandaag. Ik weet niet wat er trouwens met mijn haar is gebeurd, maar look at this. In de postpartum... Haargroei is hier van boven ook echt aanwezig. Dat is wel grappig. Maar ja, ik denk dat ik dan gewoon nog een beetje verder ga opruimen en zo. Nog wat verder ga sorteren. Want ik zeg het, ik ben echt zo in de mood om afscheid te nemen van heel wat spullen. En gewoon verder te gaan en aan mezelf te werken. Ja, dat is deel van aan jezelf werken, denk ik. Afscheid nemen van spullen en niet meer gehecht zijn aan bepaalde spullen en zo. Dus dat wil ik wel heel graag doen. Ja, het is tijd om aan een nieuwe fase te beginnen, denk ik. Ja, ik denk dat het vooral is. Het is tijd voor mezelf om aan een nieuwe fase te beginnen, om aan een volgende fase te beginnen. Allee, je weet nooit wat de toekomst brengt, natuurlijk. Dus als je nu afscheid neemt... als ik nu afscheid neem, bijvoorbeeld, van bepaalde spullen, en die zouden in de toekomst toch nog van pas hebben kunnen komen, so be it. Daar gaan we niet dood van. Daar gaan we niet ongelukkig van worden, denk ik. Dus dan is het maar zo. Maar ja... Zwat. Los van heel deze uitleg, welkom. En we gaan... een leuke dag tegemoet. Mialou gaat vandaag maar een halve dag naar school. Dus vanmiddag gaan we haar halen. Dus even zien hoe dat we alles qua planning gaan doen. En eventueel combineren met de pakketjes of niet. Dat zien we nog wel. Ik heb mij net gedoucht. Oei, het scherm is niet zo heel dingen. Samen met César. Allee, het is zeggen César mee in de badkamer. En schatje, je hebt mee in de badkamer gezeten met mama. Hè? Nu nog even mijn haar drogen. Met de Dyson. En dan zijn we klaar. Ik ben net even opgemaakt en klaargemaakt. Ik heb nog een restje muesli van Miari dat zij niet heeft opgegeten vanmorgen. Zij wou per se muesli eten en ze heeft er een amper van gegeten. Like. De ene ochtend eet ik keiveel, de andere ochtend bijna niks. Maar ik denk dat dat hoort bij het peuter-kleuterfase. Ik hoor dat ook van andere ouders ook heel veel. Ik ga nog even een winterpakketje maken voor iemand. En dan kan ik die deze middag gaan posten allemaal. Helemaal goed. En César die ligt in bedje. Dus hopelijk doet hij weer een heel goed dutje zoals gisteren. That would be great. En terwijl ga ik nog even een videootje kijken. En als hij dan nog verder slaapt en ik ben hiermee klaar, kan ik misschien nog een beetje bewerken ofzo. Maar please, kijk naar dit. So cute. Dat is een broekrokje, maar oh, echt een van mijn favoriete items voor Mialoetje van afgelopen winter. I love it.
Maar ja, iemand anders gaat er nu dus heel veel plezier van hebben, hopelijk. Oké, het is ondertussen al bijna 12 uur en Andres is net vertrokken om Mia Lutje te gaan ophalen op school. César heeft daar net een beetje fruitpap gegeten en is hier nu een beetje aan het spelen. Amai, de zon schijnt mooi, heel goed. En ik ga voor Mia Lutje al even een beetje Play-Doh klaarzetten op haar tafeltje hier. Zodat dat gewoon al klaar staat voor haar, als ze daar zoiets misschien wat mee kan spelen. Dat is altijd wel fijn als er zoiets klaar staat. Dan merk ik ook gewoon dat ze er meer mee speelt dan dat het gewoon hier in de kast bijvoorbeeld staat. Daar wordt er heel weinig mee gespeeld. Dus moet ik ook nog eens allemaal uitzoeken en zo voor haar. En ja, gewoon even wegdoen. Maar ja, ik ga dat dus even klaarzetten. Dat is wel fijner. En terwijl kan ik ook nog een beetje met César spelen. Het is mega simpel, maar dan staat het klaar en dan kan Borsje misschien niet spelen. Voilà, zijn Mia Lutje niet thuis en al aan het spelen met de Play-Doh. Oké, ik ben even onderweg samen met César, die is er ook bij om wat vintage-pakketjes binnen te doen. Maar eerst onderweg naar daar ga ik eerst nog even kijken voor sloefjes voor Mia Lutje. Want die van vorige winter zijn natuurlijk te klein. En voor thuis is dat toch wel fijn voor haar. En ik kan misschien eens kijken of ze ook iets voor César hebben. Maar dat weet ik eigenlijk niet. Dat denk ik eigenlijk niet. Dus ja, we gaan even eerst hier stoppen. Daarna zien of dat we er gevonden hebben of niet. Anders nog ergens anders stoppen. En dan de vintage pakketjes gaan binnen doen. Dus dat is het plan. Het is 7:30 ondertussen. Ik heb iets comfortabel aangetrokken. De kindjes liggen allebei in bed. Het was wel even moeilijker of uitdagender om César in slaap te krijgen vanavond. De laatste dagen ging dat eigenlijk heel goed. Ook met zijn dutjes en zo. Dat hij toch redelijk snel in slaap viel in mijn armen. En ik hem dan eigenlijk redelijk vlot in bedje kon leggen. Vanavond duurde het iets langer. Ik heb een half uur mee op zijn kamer rondgewiegd. Maar hij had nog eigenlijk te laat nog een kort dutje gedaan. Waar ik hem ook bewust van mee naar beneden terug heb genomen. Dus hem niet echt heb laten doorslapen tijdens zijn dutje. Omdat het al te laat was. Dus ik denk dat dat ook mee daardoor is, maar hij was er straks echt heel moe en ja, zwart, maakt al niet uit. Hij is aan het slapen nu. Ik heb denk ik niks meer gefilmd tot ik, tot nu, sinds dat ik was gaan kijken voor iets van sloefjes voor Mia Lutje en mijn pakketjes was gaan wegdoen. Ik heb geen leuke sloefjes gevonden voor haar. Het waren echt geen toffe, geen mooie schoentjes. Allee, sloefjes, pantoffels. Dus heb ik er ook geen meegenomen. Want ik dacht, ja, als ik ze toch niet heel leuk vind of niet mooi vind, dan ga ik dat ook gewoon niet kopen. Dus moet ik nog eens verder voor kijken. En Mia Lutje had blijkbaar deze middag echt een hele dingen. Mama, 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 ik wil mama hier thuis bij Andres. Maar ze hebben dan samen een dutje gedaan in de zetel, wat echt super, super cute was. Ik kwam thuis met César en die lagen keischattig te slapen samen hier in de zetel. Dus dat was wel heel, heel leuk. Allee, heel schattig gewoon om te zien. Maar ja, dat is een beetje de update van alles. Ik kwam dan ook daarna terug beneden nadat ik César even op zijn kamer ook in mijn armen had laten slapen. 25 minuutjes of zo kwam ik dan terug beneden. Zij was dan ondertussen wakker geworden. Terug mama, mama, mama. Dat hoorde ik dan tot boven. En ja, ik kwam naar beneden en dan was het nog steeds mama. En ik wil mama, ik wil knuffelen, ik wil mijn mama. Vanavond om haar in bedje te leggen ook. Maar uiteindelijk heeft Andres haar in bed kunnen leggen. En ja, ik had haar gezegd dat ik misschien nog even bij haar in bed zou gaan liggen, eens dat César in bedje lag. Dus misschien dat ik dat zoiets wel even ga doen. Gewoon zo nog even knuffelen. Ja, misschien ga ik dat wel even doen. Dus ja, zwart. Dat is een beetje de update en alles van wat er nog gebeurd is deze namiddag en avond. Ik ga hier eerst even een beetje opruimen, want alles ligt zo overal verspreid. Ik ga het jullie niet laten zien, want het is echt rommelig, maar dat is ook maar 5 minuten werk, denk ik, om even alles een beetje bij elkaar te pakken en een beetje op te ruimen. Dus ik ga dat eerst even doen en dan
ga ik mij in de zetel zitten. Allee, ga ik mij rustig ontspannen in de zetel zitten en even chillen. Oké, ik heb mij ontschminkt, mijn tanden gepoetst en zo. En ik ben klaar om naar bedje te gaan. Ik ben mijn kerstspietkussen nog even aan het opwarmen. En dan ga ik slapen. Hopelijk vonden jullie het een leuke video. Dankjewel om te kijken. En ik zie jullie morgen weer terug. Bye!